Na een sterke serie moest Cambuur juist er een nederlaag incasseren. Gino Bos verleer maar de leuters van de talenten van Jong Ajax van zijn heid Peter. Een verslag van Frederik Wijma. Jong Ajax beschikt over vlugge balveerdige talenten. Marvin Peersman loopt onder Nedrem en krijgt een gele kaart. Net een soort kansen. Die rekt Sander van der Streek de bal verkeerd. In de tweede helft krijgt Cambuur meer grip op het spul. Na een goed oeren komt de bal via mooie combinaties bij Hoefdraad. Daar is de 1-2 met Van der Streek, weer Hoefdraad en 1-0. Keeper Tim Krul is passeerd in de 62e minuut. En dan dit moment. De actie is van Justin Kluivert. Verdediger Houtkop denkt dat er een doeltrap komt, maar scheidsrechter Erwin Blank zei corner. En dat had grote gevolgen, want Frenkie de Jong kopt de 1-1 binnen in de 81ste minuut. Ik vond dat Ajax onder de bal hier de meeste weer uit het veld. Dat is dus net gebeurd dit seizoen hier dus. Maar uiteindelijk komt hij hier nog voor en dan komt hij onterechte corner. Want geen corner weer de 1-1. Dat is eigenlijk de eerste kans die Ajax creëert, de echte eerste kans in de 81ste minuut. Dus dat maakt het al wel extra zuur. Hè? Want vlak na de 1-1. 3 keer one-touch pass en daar is Pelle Clement. Die rent invaller Matthew Steenvoorden eruit en scoort de 1-2. 2 goals in 90 tellen voor Jong Ajax. In de blessuretijd wordt het nog wat slimmer. Een penalty van Jong Ajax. De tweede gele en dus rode kaart van Marvin Peersman. En het wordt 1-3. In 2 instanties terug Justin Kluivert, de zoon van. En de opmars van Cambuur maakt het even halt. We kunnen nog voor de winter gewoon nog steeds goede zaken doen. En dan kunnen we zorgen dat we in ieder geval helemaal bijstaan. En dan, dan is het de tweede seizoenshelft moeten we doortrekken.